Via zogenaamd vrijwilligers, maar het weer geen vrijwilligers. Ze stieren onder dwang. En dat is bij de terugkeer van deze mensen wel eens heel jammer geweest, want dan waren ze als vrijwilliger beschouwd en daar werden ze ook neffens behandelen, minachten. In basis zijn, ik mocht op mijn verlof en heel verhaal eromheen. En zei, kom gar niet in vragen, zei hij. Die mannen werden allemaal doodgezwegen. En ik denk dat ze zelf niet goed uit hun schuilhoekje durfden weg te komen. En dat schuilhoekje was ook nog wel vaak een verdomhoekje, zeker vlak na de oorlog. In de oorlog werd het 10.000 Frieske malje inzet voor de arbeidseinsatz in Duitsland. Meer dan 1000 dwangarbeiders komen om het leven, door ziekten, honger en bombardementen. Als ze na de oorlog weer omkomen, worden ze met de nekken ongeschoen. Want waar het voor de Duitsers werken, wie verkeerd. Dit is een volslagen vergeten groep. En de historisch schrijvers hebben mij schuld aan. Want dokter De Jong die neemt dan ook de vergeten groepen. En daar zetten de Joden die zetten bovenaan. Dat is ook heel logisch. Terecht. Maar dan komen er een heel aantal van die groepen, miskende groepen, missengroepen, die dan misgongen is. Maar de dwangarbeider is nooit neemt. Terwijl als je het in aantallen omrekent, de dwangarbeiders na de Joden vol de tweede groep west is die de slachtoffer werden. Nederland leefde tot dik 400.000 dwangarbeiders. Friesland alleen al rond 10.000. Er zijn minstens 1000 van omkomen, dus dat was ook rigoureus eigenlijk. Ik heb brieven vanaf 1943, waarbij ze nog over koetjes en kalfjes praten. Soms heibelen ze wel eens een beetje. Maar hoe verder de oorlog vordert, hoe meer je merkt dat het ernstig begint te worden. Femke de Groot is nog maar 2 jaar als de oorlog begint. Haar heid had geen werk, de huishouding libbert van een uitkering. Als hij het weigert naar Duitsland te gaan voor de arbeidseinsatz, wordt zijn uitkering stopzet. Hij Johannes besiekt op allerhande manieren heel van zijn huishouding bij elkaar te skardien, maar het is net genoeg. En toen was hem gezegd, ga nou maar jongen, wat maak je het jezelf toch moeilijk, ga nou maar. Timmer voor 3 maanden, dan kom je weer terug en dan krijg je dan je uitkering weer. Maar je had zelf al een beetje het vermoeden van ik weet het niet. Hij is gegaan. Ik heb hier nog wat foto's die voor mijn vader erg belangrijk waren. Hij ging weg en dan begint mijn moeder foto's te maken. En hij op zijn beurt stuurt foto's van zijn werk. Hier is een foto. Er staan alle dwangarbeiders achter een bord waarop staat ver van allen van wie ik heb gehouden. En toen heb ik gevraagd aan mijn moeder, ik zei, houdt papa dan niet meer van ons? Want zo staat het daar. Nee, ze zei, maar dat is een liedje. Dat was toen heel erg populair, want ja, er waren zoveel mensen van huis. Ieder die werk zoekt, kan in de arbeidsbureaus inlichtingen krijgen waar goede arbeid te vinden is. Niet alleen in ons land, maar ook in het buitenland.
Als de oorlog uitbreekt, is er grote werklezers in Friesland. In Duitsland lijkt het werk voor het opscheppen, nu de oorlogsindustrie daar op volle toeren draait. De malje worden mij propaganda verliet om in Duitsland voor 3 maanden aan de slag te gaan. Maar al gauw worden ze uit de dream hellen. De omstandigheden binnen min hield niet meer negeren oproepen van de arbeidseinsatz. De bezetter beantwoordde het op mij twang. Je heen van tot 41 heen, dus die vrijwilligers, zogenaamd vrijwilligers. Een hele product weer tussen haakjes. Maar dan krijg je al heel gauw het uitkomen van de bedrijven. Dus de Duitsers die gingen mij hun helpers, hun handlangers, hun Nederlandse handlangers, gingen ze bij alle bedrijven delen. En dan zeggen ze even hoeveel man werken hier. Nou, ik neem maar even zo'n man. Zo'n man. Oh, je bent net zo vol werk, maar dat kan wel 12 worden. Ja, dat moet ik even zeggen. Ale Brouwer werkt als feind bij een bakkerij in Dokkum. Hij reageert een paar keer net op een oproep, maar dan sommeert het arbeidsbureau dat er een melden moet. Een hoop werkjouwers die moesten dan op Jan hun overtollig personeel. En mijn baas die weer samen in Duitsland, maar later blikte na de oorlog en dat er mij toch op Jan hier stiekem. Als overtollig personeel. Dat steen ik. Brouwer komt te lonen in Schwarzburg, diep in Duitsland. Hij werkt daar in een glaswolfabriek. Met zijn maten wordt er onderbracht in een kamp, het lager. Het lager, nou ja, daar ging het net zo best. Je kwam dan jongens bij waarom om zo'n uur en dan weer om 8 uur weer in het lager weer. En dan kon je eten draaien. En ze smeerten die rappels, ongeschild en smarrig in een grote kookpot, heel groot ding. Maar er moesten, ja, daar weer een paar 100 meisjes zitten daar, hè. De heid van Lida Velstra-Lantinga wordt in 1942 oproepen voor de arbeidseinsatz. Martin Lantinga komt on in Leipzig en werkt daar onder het eind van de oorlog in een ammoniakfabriek. Dit is een Lieds dijboekje. En dat is per dijhuis beschreven. En daar had hij alle bombardementen die hij meemaken had, die had hij daarin beschreven. Bijgelijks op 30 november 1944, de Leuna, de fabriek, voor de 13e maal gebombardeerd. Heel vaak 's nachts dat hij, nou ja, zeg maar een nachtmerrie hier of zo. En dat hij dan die bombardementen 's nachts bij hem hier. Dat had hij eigenlijk zijn hele leven lang wel mooi droegen. Ze stuurden hem ik vaak wat op. Een pakje met eten. En hij beschroefde er in wat hij kregen had. Je stiep bijvoorbeeld, er lag een briefje in het kistje wat erin zat. En het klopte precies. Maar ik wil er toch nog even schrijven wat erin zat. 8 koeken, rol pepermunt, sokken, stukje scheerzeep, koffiesurrogaat, pakje pudding, overal, een pot kunsthoning. Het had een week onderweg geweest. En dat schroeit er wel altijd even hoe lang iets onderwijs geweest had. Ek Evert Heeg wordt bij zijn baas oerstallig en krijgt een oproep van de arbeidseinsatz. Hij wordt te werk gesteld op een oorlogswerf in Schwienemunde. Heim 1 Stube 5, dat was mijn adres. Dus, en dan zitten we met 10 jonge jongens. We konden 12 inkomen, maar wij zitten altijd met z'n 10. En toen moest je melden bij de dolmetscher. Je werd indeeld en de orendags moest je de werf op. En dan werd je bij een baas indeeld. In het lager en op de werf heerst de sfeer van tucht en repressie. De meesten liepen mij een continue angst. Ik kreeg een kameraad, die stond ik op die foto. En die zei, ik ga even ik stek oor, want wij moesten altijd maar een pont horen, van Oostzwienen naar Schwienemunde. Het voerde 2 heel grote pont. Ik had even een balen. En die balen, die kon je in het zwart keepje. Van 10 mark kreeg je zo'n balen.
Maar hij rent waarom? Maar hij rent bij die post langs, waar wij op een werf moesten. En die man, die hoofd van die polities en van die weer lid van de Gestapo. En die houdt hem aan. Die zei, wat heeft u daar onder de jas? Nou ja, ballen, nou. Nou, je kocht wat 10 mark. Ja, hij waarop bellen. 14 dagen in de betoet. En hij kwam op mijn jongen, ik kwam weer bij ons op de kamer. En kopkeelskeert. En hij zei, jongens, vreeg je niks. Want ik mag niks zeggen. En, maar ze denken dan, ja, het ziet goed onder druk daar. Ja. Je bent echt bang bijvoorbeeld, nou. Gaande de oorlog is er heel iets meer verlet van dwangarbeiders. De Duitse malje zelfs moeten naar het front om te vluchten. Ook in Friesland wordt de druk op malje heel iets meer opvierd, om haar te melden van de arbeidseinsatz. Maar als het net helpt, begint de bezetter met razzia's. De hele productie bestaat uit 3 elementen. Dat weer de machine, dat weer de grondstof en de mens. Wij zeggen, ja, dat is het menselijke element. Dat is wat de oors als die 2 producten. Nee, de nazi zei, dat is ook een product. Is die weg, dan is hij weg. En we verbranden hem. En dan komt wel een weer voor een plak. Ja. Brouwer wordt door zwier omstandigheden in de fabriek en het lager ziek en bedarret in het ziekenhuis. Als er onder de battery in de hand is, griept er de kans om onder de slag te gaan als bakkersfeit. Hij vindt een bakker die hem wil, maar het is dreig om uit de fabriek bij te komen. Ik zei, wie maakt hier eigenlijk de zaak uit? Dat moet gewoon wezen die de zaak benemen daar. En die zitten samen met het gebeuren. Toen zei hij, ja, hij zei, dat is de partij. Ik zei, de partij? Oh, Hitler. Ja, zei hij. Nou, ik zei, dan moet je daarheen gaan. En zei ze dat je personeel broeken moet. Ja, maar hij zei, ik ben hier lid van de partij. Ja, ik zei, geef dat. Ik zei, je vertelt maar dat de bevolking zo in nood komt, omdat er geen brood gebakken wordt. Ik zei, hou maar een verhaaltje daar. Nou, hij de schoorvoetend is iedereen een keer, maar die heeft er helemaal geen zin in. Maar uiteindelijk is er toch geen keer. Ik heb ze 4 gekregen dat er zei, probeer dat nog maar, hè. Dus het er toch geen geweest, even rachtjes, een goed letter, toen kwamen we om hier de papieren als kleren. Ik zei, nou we hebben een mooie 4 hennen. En dan komt er eindelijk een brief van hem binnen. Die heeft hij 16 februari 1945 geschreven. Allerliefste, je brief in goede gezondheid ontvangen en ik hoop dat het bij jullie ook nog goed mag zijn. Ik zit hier nu ook alweer een jaar in Duitsland zonder verlof. Enfin, de tijd komt ook wel weer dat ik weer bij jullie kom, hè? Als ik jou was, dan zou ik alles vergeten, behalve de mooiste herinneringen. Die kun je iedere dag wel ophalen. Over mij behoef je niet ongerust te maken. Ik zorg wel voor mijn eigen. Elke avond weer, zodra wij op bed lagen, dan pakten ze de brieven en dan duurde het niet lang, dan kwamen de tranen. En dan kwam de zakdoek van pas en wij zagen dat. En wij vonden dat vreselijk spannend om een huilende moeder te zien. Dat waren we niet gewend. Overdag, dan lachte ze zong altijd, ze was met ons bezig. Het was ogenschijnlijk een heel opgewekte vrouw. En als ze alleen was, dan kwamen de tranen. Ik wist gewoon verliefd op haar. Ja. Krijgt voordat Brouwer naar Duitsland maat, krijgt er verkering. Hij vreeg het verlof aan en maakt van tasstemming naar de nazi-partij van Hitler. Ik klapje. Ruin. Ik klonk al net zo lekker. Dus er maar in. En ik kwam erin. Ik zei, goedendag. Zei die man, hier werd nooit met Heil Hitler gerust. Ik denk, nou, dit zit al niet zo best leuk. En ik zei,
zie hem, ik zei, mijn baas had zijn, ik mocht op mijn verlof. En heel verhaal eromheen. Hij zei, kom gar niet in vragen, zei hij. Evert Heeg had gelok. Hij mij wou mij verlof. Eén keer thuis besluit er onder te doeken. Hier heb ik een dikke jaar, ik heb dus precies nou zo'n een jaar en 3 maand, dus 15 maand heb ik hier onderdoeker geweest. Bij de familie Andriessen. Het pand is letter verhuizen naar de Voorstreek en het heet daar nog steeds het Rennershuis. Burgemeester Schoenhart, zie je het hier, een NSB-burgemeester, heb ik wel eens een baan geplakt. Dan bracht er hier een fiets en ik hel hem op. En dat kostte dan, wat moest het kosten? 65 centen. Nou, hij betaalde 65 centen en hij bedankte me dat ik dit mooi zo mooi. En het NSB-burgemeester. Maar ja, zij hebben het hand. Uiteindelijk wordt het in Ljouw te gevaarlijk. Heeg ziet het er veilig hinnekomen op een oude Bildiek. Hier zitten ze 6 man. Maar dan komt er een nieuwe commandant op het beeld en is het die bij de rijst. Op Snijtermoorn zouden ze patrouille rennen langs de dik. En toen ontdekten ze mij die commandant aan. Maar die jongens ronden terug. Heel verhaal, maar door kwam die Duitser, die Walter, die kwam mij in vertellen, wegwezen, want hij had die zoon. Dus er waren ik nog goede Duitsers. Ja. Hier leidt Andries Gerrit Wagenaar, dat is mijn oma, dus uiteindelijk de oudste broer van mijn heid. Hier ben ik op een leeftijd om voor de arbeidseinsatz uitgestuurd te worden. En er zijn er een aantal mogelijkheden om er onderuit te komen. En dit was uiteindelijk één daarvan. En dat was een opleiding doen als politieman. En dat had er als vervolg dienen. Ja, op een gegeven moment moest er dan mij werken met Hitler. En dat wilde net. En toen hadden ze hem afgevoerd via Amersfoort naar Duitsland. En op die manier er in verschillende concentratiekampen kwam. En op een gegeven moment met hem versen en daar is er overleden in maart 1944. Op het plak van het Jertietse strafkamp in Meppen-Verzen staat nu een jeugdfeestnis. Andries Wagenaar had de laatste jaar een dwandewest met het levensverhaal van zijn omke. Er is in de familie nooit meer op praat. Ik ben een knaapje natuurlijk. En dan hang er een foto en dat was een politiemannetje, een kapje. En ik zei, wat is dat dan, Paken? Nou, dan wie de hele familie die wie dan stil. En Paken zei, dat wie de beste politieman van Nederland, zeiden ze. Ja. Dit is een barak die komt uit het strafkamp bij uiteindelijk. En die is hier na de oorlog ingebracht. En ja, die is hier dan weer opnieuw geplaatst. In deze barakken alleen de jongens op een keel vliegen. Er was geen stapelbed, er was helemaal niks uiteindelijk bij op lijn. Het was keel, verder niks. De Router, zij en kwart, het hoofd van de politieman, die ging in de holle om deze jongens in te zetten voor hun eigen smarige vieze werkjes. En dat had deze knapen weigerd. Hier dacht Jelwijs het proces van de opleiding van ik naar uit. Ik ga een onderzoek, want er ben ik genoeg die het dienen. Ja, dan wie dus het risico. En dat is ook gebeurd bij een hele grote families van politieaspiranten in die tijd. Dan gingen ze dus paken, beppen. Nou ja, mijn heid uiteindelijk, mijn ooms, gingen ze oppakken en die ben naar kamp weggebracht. Er is eigenlijk een heel grote bimmy in de holle.
Ik kom hem dus net, hè? Dat is natuurlijk logisch. Maar nu ken ik hem al een beetje. En ja, ik vind het wel dat ik, ja, dat zijn mensen die verdienen het wel om even, ja, om dan een beetje trots te leven. Het is de eind van de oorlog. Evert Heeg zoekt thuis met een vriend de allieerden aankomen. Wat komt dat deel zetten? Maar de shit, door de verrekijker. Drie dingen, nou. Ja, hij zei, god, wat dat is. Ik zei, dat kon wel tanks wezen, man. Om snel te worden, via het met een woord werd. Nou, ik zei, dat zou ik wel zeggen. Nou, ik zei, wat staat erop? Staan er die kruisen op, die Duitse kruisen? Of? Nee, hij zei, sterren. Ik zei, wat voor een game is dat? Ik zei, dat komen zo aan. Dus ik raasde in huis, zoek het Engelsen naar deze komen eraan. Ik de fietsen naar de Rijnstreek en de weer die man, 3 tanks stonden. Nou, dan viert je nooit weer. Wils de meeste mensen de bevrijding vieren, binnen Femke en haar mem nog onwist over het lot van haar heid en man. Ze jaren maar neert, op een dij toch een brief komt. Lieve vrouw en kinderen, daar een van de Hollanders hier naar huis terugkeert, geef ik hem een kort berichtje voor jullie mee. Zoals jullie misschien al weten, lig ik hier in het stadjse krankenhuis Wezenmünde Mitte. Ik ben van de machine gevallen en heb water in mijn rechterknie. Verder ben ik aan mijn linkerzij geopereerd. Ik kan nog niet naar huis komen, maar ongerust hoeven jullie het niet te maken. Ik eindig nu met een stevige zoen voor jullie allen en hopelijk een spoedig weerziens. Je liefhebbende man en vader. Afzender J. van der Heijden, zaal 33. De longen waren al ontstoken en hij is nog wel geopereerd. Hij heeft nog een heel zware zomer gehad daar in dat ziekenhuis. En eind september is hij overleden. En wij wisten hier nog van niks. Brouwer komt na een lange reis weer in Nederland aan. In Tilburg wordt er eerst onderzocht op goed Nederlandskip. En dan werden we politiek onderzocht. Of wij met goede intenties naar Duitsland gingen weer of dat wij daarheen weer vrijwilligers gingen weer of zo wat in. Maar het bleek een keer, ik weer politiek betrouwbaar. En dan wordt er maar één ding, naar zijn faam in Dokkum. En toen werd ik bij Spaken, die we hier die ik gefeliciteerd. En toen werden we middags, zijn we Spaken, die zei, ik wil dat vaker wat de zin zijn. Dus zei Beppe, dat ken het. Daar is het huis vol gasten, dat is je die jood. Dus zei, dat kan me niks schelen, zei ik wil dat vaker zijn. En die is mij geweest naar Dokkum daar. En dat weer natuurlijk wel een beetje emotioneel, dat ik er weer zeg. Nou, zoveel tijd. Ja, dat weer wel mooi. Femke en haar mem jaren eerst in 1946 dat Johannes van der Heijden in Duitsland stoorn is. Jonken dat vertriet, werd Femke toch de buurt ook nog eens met de nekken onderzoen. Ik weet nog dat een buurman een nieuw hokje wou bouwen. En die hield allemaal plankjes over. En van die plankjes, wij meisjes waren aan het hinkelen. En we hadden allemaal als hinkelblok een stuk dakpan. En toen ging hij allemaal hinkelblokken maken. Elk kind kreeg een hinkelblok. En hij had zoveel plankjes over dat hij riep zelfs de wildvreemde kinderen. Zeg, meisje, kom, wil je ook een hinkelblok? Ja, iedereen wilde wel. En ik stond nog met een stuk dakpan in handen. En toen zei ik, buurman, en ik dan? Toen zei hij, had je vader maar thuis moeten blijven. Ik ben ook een heel
stil kind geweest. Ik was altijd een beetje bang dat mensen weer zouden vragen van hoe zit dat dan? Hè? Jouw vader, heb jij geen vader? Zulke soort dingen. Want wat zou daar voor reactie op komen? Dit was eigenlijk een van de eerste die me heel pijnlijk heeft geraakt. En later kwam dat nog wel eens, dat er tegen me werd gezegd, je moet niet zeuren, want hij heeft het zelf gewild. En ja, je gaat het zelf haast nog geloven. Ook de familie van Andries Wagenaar hoeft net te rekenen op begrip. De jonge politieman is begroeven in Duitsland, maar zijn familie wil hem thuis hebben. En dat kost het een hele soort moeite. De Nederlandse politie heeft gewoon net een goede naam. Dus er is heel veel papierwerk van nodig geweest. En het is op het einde van het besluit is het losgegaan. Je had papieren gekregen van instanties dat het een goed Nederlanderschap en dat markeerde dus niks aan. Het zijn al die rare vooroordeeltjes die er meespelen. Maar uiteindelijk heb ik nog een brief van koningin Wilhelmina gekregen. En ja, meeleven en zo wat hen opstigen, medeleven. En toen is er dus hier bijhellen en dan had er in Burgum een mooie graaf gekregen. Toen die herbegrafenis wie in 1953, ja, toen weer dat hele verhaal weer uit de wereld. Maar goed, hij had er dokter van hoor. Die mannen werden allemaal doodgezwegen. En ik denk dat ze zelf niet goed uit hun schuilhoekje durfden weg te komen. En dat schuilhoekje was ook nog wel vaak een verdomhoekje, zeker vlak na de oorlog. En ik deed daar aan mee. Maar toen kreeg ik die brieven van me, ook als mijn moeder wat wilde vertellen. Ik zei, nou, laat maar hoor, dat verhaal dat ken ik wel. En toen kreeg ik die brieven en je leest ze en dan denk ik, dit is mijn vader. Ik kreeg toen pas een vader. Het achtereind van de stal, daar stond de koude beton en het vooreind, dat weer gewoon stond op de grond. Dat weer net met betonlijn. En daar hebben we toen onder die krek van die betonlaag langs, onder die hoeken daar de grond zit, hebben we een gat geroepen en daar hebben we toen met z'n vrouwen. We konden de krek met z'n vrouwen in zitten, maar er weer niks over zitten, zwart met de knibbels hebben we gedaan. Maar nou ja, we hadden toen natuurlijk die angst weer voor zagen dat er moest houtje wel jakkers doen. Ja, nee, ik zou die Duitse afgelopen in de tijd. Ja.